Vliegveld Ursel was eens te meer het decor voor Ursel Avia op zaterdag 30 juni en zondag 1 juli 2018. Ursel Avia is een gezellig familie-evenement dat verschillende aspecten van de luchtvaart in de kijker zet. Het prachtige weer lokte de eerste bezoekers al vroeg in de ochtend naar de ingang, gelegen aan het clublokaal van Vliegclub Ursel, de hoofdorganisatie achter dit evenement. Na een snelle veiligheids- en ticketcontrole wachten de gasten een breed scala aan activiteiten en vliegtuigen, genoeg om een dag te vullen met het hele gezin. Talloze deelnemers uit België en daarbuiten vlogen in om hun pronkstukjes te tonen aan de toeschouwers. En vrijwilligers van de organisatie zorgden ervoor dat afwisseling het woord van de dag was. Het komende uur zullen we op zoveel mogelijk activiteiten van dit warme spektakelweekend terugblikken. Een groot evenement als Ursel Avia ontstaat niet zomaar. Er schuilt een heel team van medewerkers en vrijwilligers achter die zich een gans jaar inzetten om het weekend zo vlot mogelijk te laten verlopen en het de bezoekers aangenaam te maken op een locatie die door de week niet is voorzien op een toestroom van publiek. De week voor Ursel Avia wordt dit pas echt duidelijk wanneer het vliegveld wordt getransformeerd tot een evenemententerrein en er verschillende constructies verschijnen die nodig zijn om alles in goede banen te leiden. Daar horen vanzelfsprekend zichtbare delen bij, zoals het opbouwen van de tentoonstellingsruimte, waar we later op terugkomen. Maar ook het terras van de vliegclub moet er dat weekend zoals steeds fijn en uitnodigend uitzien, net als het clublokaal waar de crews in alle comfort worden ontvangen. Dit vergt een grondige voorbereiding door de cross-servicing en het organisatieteam. Catering is vanzelfsprekend een must en een vlotte bediening vereist kundige leiding. Het gaat echter evenzeer over tenten die als beschutting kunnen dienen voor het weer, veiligheidsinstallaties, een tijdelijke controletoren, een coördinatiecentrum voor de hulpdiensten, speelterreinen en ga zo maar door. Niets wordt aan het toeval overgelaten. Ook externe hulp is noodzakelijk, niet in het minst van Defensie, maar ook van gespecialiseerde bedrijven voor evenementen. En dan zijn er nog van dit soort uitzonderlijke benodigdheden eigen aan een evenement met uitzonderlijke deelnemers. Op vrijdagnamiddag kwamen al enkele deelnemers aan en luchtvaartenthousiastelingen werden hiervoor uitgenodigd op een spottersdag om de vliegtuigen die tijdens het weekend static zouden staan reeds bij aankomst in actie vast te leggen. Nog enkele laatste voorbereidingen en de laatste spotters ontvangen en de actie kon van start gaan.
Met de spotters in positie op hun speciale platform en het verschijnen van de cross-servicing op de apron om vliegtuigen te ontvangen, steeg de opwinding op het vliegveld. De Red Devils van de Belgische luchtmacht floten de vliegactiviteiten op gang met de verkenning van het vliegveld. Al gauw dook echter een ander toestel van de Belgische luchtmacht op dat alle aandacht trok. Deze Airbus A321, komende uit Melsbroek, nam voor het eerst deel aan een publiek evenement in België en was dan uiteraard ook een hoogtepunt. De landing van dit grote toestel in het Drongengoedbos was een uitzonderlijk, maar zeer goed voorbereid spektakel. 100, 50, 40, 50, 40, 30, 20, retard, retard. Dit toestel maakt deel uit van het 21ste smaldeel van de 15e wing te Melsbroek. Deze A321 is echter geen eigendom van de luchtmacht, maar wordt geleased van de firma Highfly. Hier ziet u de A109 van de luchtmacht aankomen, terwijl de A321 wordt geparkeerd in de static show op de niet-actieve underrun van de Urselse startbaan. Met het grootste toestel in positie konden ook de andere vliegtuigen, zoals deze EC-120 Colibri uit Wevelgem, op de juiste plek worden gezet. Nog twee bijzondere gasten kwamen over uit het Verenigd Koninkrijk. Twee Tucano-trainingsvliegtuigen van de Royal Air Force. De Tucano wordt bij de Royal Air Force gebruikt voor de voortgezette vliegopleiding te Linton-on-Ouse. Het is een vliegtuig van Braziliaanse origine, maar de Engelse variant werd gebouwd door de Ierse firma Shorts uit Belfast. Beide toestellen op Ursel droegen een speciaal kleurenschema, waarvan één om de 100ste verjaardag van de Royal Air Force luister te geven, 's werelds oudste onafhankelijke luchtmacht. Hun deelname brengt de banden tussen Ursel en de Royal Air Force onder de aandacht. Een band die teruggaat in de Tweede Wereldoorlog, toen de RAF tijdens de bevrijdingsoperatie opereerde van op het vliegveld B-67 Ursel
Iets wat nu nog herinnerd wordt door een onderdeel van de vliegclub Ursel, de werkgroep B67, die ook de herdenkingssite op het oude vliegveld onderhouden, onderdeel van een wandelpad door het Koningsbos. Nog een internationale gast, een Xingu van de Franse marine, maar gedetacheerd naar de luchtmacht. Het is een toestel dat gestationeerd staat te Avord. Net als de Tucano's van de Royal Air Force is dit een vliegtuig dat oorspronkelijk werd ontworpen door het Braziliaanse Embraer. De Xingu dient voornamelijk voor de opleiding van Franse en Belgische luchtmachtpiloten voor meermotorige transportvliegtuigen. Aan boord bevonden zich dan ook enkele Belgische bemanningsleden. Ursulavia was ook de kick-off voor de farewell tour van de Belgische Sea King, gebaseerd te Kokzijde. Op vrijdag kwam de speciaal geschilderde RS-05 langs om deel te nemen aan een VIP-avond, waarop we later in deze video terugblikken. Spotters waren alvast wild om deze Sea King nog eens te bewonderen in de nadagen van zijn actieve dienst. Op 21 maart 2019 verdwijnt de Sea King definitief uit dienst. Een icoon zal verdwijnen. Een passend eerbetoon onder de vorm van deze afscheidstournee is dus zeer terecht op zijn plaats. Ursulavia trekt ook steeds enkele uitzonderlijke burgertoestellen aan. Zoals deze Buccaneer, een amfibisch vliegtuig. Wat betekent dat het kan landen op zowel water als op land. Het toestel is een product van de Amerikaanse fabrikant Lake en wordt aangedreven door één Lycoming motor, waarvan de propeller naar achter staat gericht. Sinds de jaren 50 werden er meer dan 1000 van de LA-4's gebouwd. Nog een publiekstrekker op vrijdag was deze AD4 Skyraider uit Frankrijk. Dit toestel kon opereren vanaf vliegdekschepen en om plaats te sparen heeft het een systeem om de vleugels op te plooien. Hier nog een toestel met de propellers naar achter gericht. Een Piaggio P180 Avanti, afkomstig uit Oostende. Terug naar het weekend, waar verschillende luchtvaartorganisaties zich van hun beste kant toonden aan het publiek. Zoals de Belgian Air Cadets, waar menig piloot het vak leerde.
Vliegclub Ursel heeft evenzeer een, overigens Europees erkende vliegschool. VCU stelde trots alle types uit de vloot voor op de grond, stelden ze open voor het publiek om voor foto's te poseren en gaven informatie aan geïnteresseerde en mogelijk ook toekomstige leden over de opleiding tot piloot. Vliegclub Ursel heeft een verscheiden vloot ter beschikking. Hier ziet u de ultralight FK9. VCU beschikt over 2 FK9 ultralights. Peter Hofman is de drijvende kracht achter het ultralight gebeuren binnen de club. De FK9 kan niet alleen heel langzaam vliegen, het toestel heeft een maximumsnelheid van 180 km per uur. De E-Vector is een light sports aircraft. VCU beschikt over 2 van deze ultramoderne vliegtuigen, Spirit of Moni en Spirit of Charlie. Deze namen linken naar 2 Belgische piloten van het Royal Air Force 609e Squadron. Dat was gebaseerd te Ursel in 1944. Remy Moni van Lierde en Charles Dumoulin. De E-Vector is zuinig in gebruik, waardoor de opleidingskost drastisch kan beperkt worden. En hier ziet u de bekende en populaire Piper PA-28. Dit toestel vormt nog steeds de basis van de vloot van VCU met 5 vliegtuigen. Het wordt gebruikt als clubtoestel en is populair om met vrienden op vliegtrips in Europa te gaan. Bij de Belgische luchtmacht wordt de CI Marchetti SF-260 gebruikt voor de pilotenopleiding. Het is een toestel van Italiaanse makelij. Deze nette formatie van 4 Marchettis die net een looping-in-box-formatie uitvoeren, zijn het officiële demonstratieteam de Red Devils, afkomstig van de vliegbasis Bovenchain. De formatie wordt geleid door luitenant-kolonel Jean van Hekke. De Marchetti kwam in dienst in 1969, in de tijd dat de Red Devils nog vlogen met de bekende Fuga Magister. Eind jaren 70 werd het team Red Devils opgedoekt omwille van besparingen, maar in 2011 werd er nieuw leven in de Red Devils geblazen ter gelegenheid van de 65e verjaardag van de luchtmacht. Nadat de jaren voordien al demonstraties werden gevlogen onder de radio callsign van het 5e Squadron, Hardship Red. Wie de smaak te pakken had en zelf de lucht in wilde, had tijdens Ursel Avia talloze mogelijkheden. Bij de luchtdopentent was het een komen en gaan van mensen die zelf de magie van het vliegen wilden meemaken.
Zo konden geïnteresseerden met een Bell Jet Ranger van V2 Aviation een vlucht maken boven het oude Wereldoorlog 2 vliegveld van Ursel. Classic Flight uit Teugen in Nederland bood ook een vliegmogelijkheid met deze Antonov AN-2, 's werelds grootste eenmotorige tweedekker. Dit toestel is nog steeds in actieve militaire en civiele dienst over gans de wereld, dankzij de hoge betrouwbaarheid en brede inzetbaarheid van op ruw terrein en korte banen. Passagiers kregen voor de vlucht een uitgebreid woordje uitleg van de piloot om ten volle van de ervaring te kunnen genieten. Achter de Antonov ziet u overigens nog een tweedekker staan, waar avonturiers mee konden meevliegen. Een Pit Special acrobatievliegtuig. Eerder op geschiedenis en nostalgie had begrepen, kon met de Vintage Dream Factory de lucht in met deze P-51 Mustang, een echte Wereldoorlog 2-legende. De P-51 was het eerste geallieerde toestel dat de Amerikaanse bommenwerpers helemaal tot in Berlijn kon escorteren en zo de verliezen aan geallieerde zijde wat kon terugdrijven. Piloten Lieve Lavaert en Frederik Formenzele bieden het publiek nu de mogelijkheid om te ervaren wat het was om met deze legende door de lucht te klieven. Een prachtcadeau voor iedereen die begaan is met luchtvaart en luchtvaartgeschiedenis. Top, hè? Hun P-51 is genaamd Scat-7, het vliegtuig van de Amerikaanse generaal Robin Olds, die zelf tijdens de Vietnamoorlog nog aan gevechtsmissies deelnam en een triple ace werd met 16 luchtoverwinningen in de oorlog. Wie liever met beide benen op de grond bleef, kwam ook ruimschoots aan de trekken tijdens Urselavia. De Belgische luchtmacht stelde de Airbus A321 open voor het publiek en de bemanning gaf met veel plezier een woordje uitleg, een populaire attractie. De A321 wordt gebruikt voor militair passagiersvervoer en lange afstandsvervoer van troepen en materiaal. Dat is van Portugal, dus dat is geen toestel van België, van Defensie zelf. Wij vliegen hier vooral lange afstandsvluchten mee. Wij doen de militairen naar het buitenland, Amerika, Canada, Afrika. Dus ook de F-16 stond open voor het publiek. Altijd een goede gelegenheid voor wat foto's van de kleintjes in de cockpit. Het hoofdthema van Urselavia 2018 was Aviation in the Movies en dat was duidelijk te merken. De Nederlands-Belgische Huey Lowlands Foundation was eveneens van de partij met de UH-1 die ze willen restaureren naar een perfecte static reizende attractie. De Huey is natuurlijk het bekendst uit de Vietnamoorlog en de vele Vietnamfilms. Ook uit de tijd van de Vietnamoorlog komt deze OV-10 Bronco van Tony de Bruin en gestationeerd te Wevelgem nabij Kortrijk. Dit toestel werd gebruikt om vijandelijke troepen op te sporen en te markeren voor de aanvalsvliegtuigen, al draagt deze Bronco de kleuren van de Duitse luchtmacht, waar het werd gebruikt om doelen te slepen voor schietoefeningen. Ook bekend van de Vietnamoorlog is de zware Douglas Sky Raider. Het
prototype van de Douglas A1 Skyraider maakte in maart 1945 zijn eerste vlucht. Skyraiders die werden voor het eerst in actie gebracht tijdens de oorlog in Korea. Ondanks de opkomst van de eerste straaljagers bezat de Skyraider een groot voordeel. Zijn zware bewapening tegen gronddoelen en de mogelijkheid om veel langer in de lucht te kunnen blijven. De A1-serie van de Skyraider werd dan ook met groot succes ingezet tijdens de Vietnamoorlog. Hij werd gebruikt voor het verlenen van luchtsteun, verrichtte forward air control taken en opereerde ook in de search and rescue rol. Ook de Franse luchtmacht gebruikte de Skyraider tijdens het conflict in Korea en Algerije. Deze Franse Skyraider AD4N maakt deel uit van France Flying Warbirds. Ursalavia verwelkomt telkens unieke toestellen van binnen en buiten de landsgrenzen en dat was in 2018 niet anders. Een toestel dat altijd de aandacht weet te trekken is de T-28 van Chris van den Berg. Hier gevlogen door Peter Celis. Ursalavia had ook 2 Stagger Wings in de Static Show. Het zijn luxe privé- of verbindingsvliegtuigen uit de jaren 30, waarvan de bovenste vleugel verder naar achter staat dan de onderste, een ongewone configuratie. Deze Stinson Reliant was een prachtige bezoeker uit het Verenigd Koninkrijk. En deze Beaver van de Koninklijke Luchtmacht historische vlucht kwam over uit Gilserijen. Al dat moois dat Ursalavia te bieden had, was perfect te volgen vanuit de vernieuwde VIP-afspanning. Het concept werd voor de editie 2018 volledig herbekeken om volledig tegemoet te komen aan de verwachtingen van de gasten die net dat ietsje meer verwachten van hun dagje op het evenement. Het begint met een warme ontvangst door hostessen en een gemotiveerd team dat erop toeziet dat iedereen het naar de zin heeft. Gasten konden gebruik maken van een grotere en luxueuzere tent of genieten van het warme zomerweer op het uitgebreide terras, omgeven door de groene omgeving van het vliegveld Ursel. Al gauw werd iedereen getrakteerd op smakelijke amuses, een gevarieerd assortiment lekkernijen voor jong en oud die aan tafel of tuinstoelen geserveerd werden. Terwijl binnen de voorbereidingen voor de maaltijden die zouden volgen in volle gang waren, mede dankzij de gulle steun van de sponsors, kon iedereen op het terras een praatje slaan met vrienden onder het genot van een drankje van de bar. Een welkomstwoordje door voorzitter Jo van de Woestijnen mocht natuurlijk evenmin ontbreken. Die door een van onze sponsors samen met ons is klaargemaakt. Ik hoop dat je dat kunt appreciëren. En voor de rest ook buiten Ursalavia ben je altijd welkom op het vliegveld. Dank u voor uw aanwezigheid. Bedankt. Het VIP-deel van Ursalavia is bovendien ook een sociaal evenement waar er kan genetwerkt worden en er interessante zakelijke contacten kunnen worden gelegd buiten de formele sfeer van het zakenleven. Bovendien weet je nooit wie je er nog allemaal kan ontmoeten. Het rijkelijke en smakelijke lunchbuffet was alvast een voltreffer, zeker in combinatie met de vernieuwde opstelling en zitmogelijkheden.
Voor een eerste klas ervaring met plezier, luxe, een aangename en ontspannen sfeer in de nabijheid van opstartende en landende vliegtuigen is er geen betere plek te bedenken dan Ursel-Avia. Net als de VIP's konden ook gewone bezoekers genieten van enkele demonstraties van ongewone vliegtuigen. Zoals deze Coax 2T van het Duitse EDM Aerotech. Deze helikopter heeft geen staartrotor, maar 2 contraroterende hoofdrotors. De motor van dit ongebruikelijke toestel is van Vlaamse makelij en komt van de firma Dean Motor uit Deerlijk, nabij Kortrijk. En nog een bijzonder toestel dat wat weg heeft van een helikopter, maar het niet is. Dit is namelijk een gyrocopter, gevlogen door Gerrit Gielebert. De autogyro of gyrocopter werd ontworpen in 1919 en vloog voor het eerst in 1923 te Madrid. Net als een helikopter gebruikt de autogyro een rotorsysteem voor de liftproductie. Maar daar waar de motor van een helikopter de rotor aandrijft, wordt bij een autogyro de rotor aangedreven door aerodynamische krachten in autorotatie. De motor drijft een propeller aan die voor voorwaartse beweging zorgt. Dat betekent dat een autogyro niet kan stilhangen zoals een helikopter, maar het heeft ook geen stallspeed zoals een vleugelvliegtuig. De autogyro heeft een startbaan nodig om op te stijgen en kan landen zonder voorwaartse snelheid. Deze autogyro was een echte primeur op Ursel-Avia. De gloednieuwe ELA-10 Eclipse is een 2-persoonstoestel dat ontworpen en gebouwd wordt door ELA Aviación in Córdoba, Andalusië. Het was voor het eerst te zien tijdens de Aero Friedrichshafen Airshow in 2014. De aerodynamische eigenschappen van deze gyrocopter zijn zeer opvallend, waarbij vooral de topsnelheid van 190 km per uur in het oog springt naast het lage verbruik. Ursel-Avia is naast een aantrekkelijk publieksgebeuren ook een hoogtepunt voor het organisatieteam van Vliegclub Ursel. De samenwerking binnen het team smeet hechte banden binnen de club en het draagt bij aan de positieve sfeer op het evenement, naast een positief effect op het publieke imago van VCU naar de buitenwereld en de militaire overheden. Het biedt eveneens de gelegenheid om markante momenten extra kleur te geven. Hier zien we de viering van het pensioen van B-67-lid Boomer. Dat werd gevierd tijdens Ursel-Avia in het gezelschap van vrienden van binnen en buiten de luchtmacht. Daarnaast werd op het avondfeest voor de medewerkers ook op gepaste wijze afscheid genomen van Annemie Champion, die jarenlang het secretariaat van de club verzorgde. En zo speelt Ursel-Avia ook een belangrijke rol in het clubleven. Daarnaast namen enkele leden ook deel aan het luchtgedeelte van Ursel-Avia. Hier zien we Mark van den Broek met zijn Jak 52 trainings- en acrobatietoestel van Russische makelij. Een bekend geluid boven en rond het vliegveld van Ursel. Evenmin een onbekende in het clublokaal van Vliegclub Ursel is Stijn de Jager, die we hier in actie zien met zijn Extra 330 SC, een toestel voor luchtacrobatie van Duitse makelij. Stijn kampte al van kindsbeen af met overgewicht. Dit overgewicht stond zijn droom in de weg om acrobatiepiloot te worden. De meeste opleidingstoestellen konden zijn gewicht niet dragen.
Uiteindelijk slaagde hij erin zijn vliegbrevet te halen en kocht hij een Pitts Special. Jammer genoeg paste hij niet perfect in de cockpit. Hij volgde een crashdieet en kon van start gaan om zich te vervolmaken in de luchtacrobatie. Zelfs na een operatie en een deelname aan een intermediate niveau aerobatics competitie bleef het gevecht tegen de kilo's duren. Op aanraden van zijn Britse aerobatics coach Gerald Cooper zocht Stijn hulp bij een team professionals gaande van sportbegeleiders en diëtisten tot een sportpsycholoog. Met hun hulp en een flinke dosis doorzetting en wilskracht wist Stijn zijn gewicht te halveren. Inmiddels vliegt Stijn in de Unlimited categorie en treedt hij op met deze Extra 330 SC. Een inspirerend levensverhaal dat hij graag deelt met het publiek om hen te motiveren hun leven een nieuwe wending te geven en moeilijkheden te overwinnen. Deze punten nog bereikt zijn de pilot van de Naast het vliegen is Stijn thuisverpleger en runt hij ook een thuisverplegingsbedrijf. Vandaar ook zijn bijnaam The Flying Nurse. Urselavia heeft inmiddels een plaatsje veroverd in de toeristische kalender van het Meetjesland en is een trekpleister in het Drongengoedbos, het grootste aangesloten bos van Oost-Vlaanderen. Het brengt talloze organisaties en verenigingen samen uit de ganse regio, waaronder vanzelfsprekend voor zo'n evenement talrijke hulpdiensten, dankzij de steun van de gemeentes Maldegem, Knesselare en Aalter. Het evenement stelt ook andere verenigingen zoals muziekgroepen of dansformaties in de kijker doorheen het weekend. Met activiteiten en speelterreinen is het een aangenaam en bovenal betaalbaar dagje uit voor het ganse gezin. Sponsors en handelaren fleuren het publieksterrein tussen de vliegtuigen op. Commentatoren Walter Bourgeois en Chris Christiaans die gidsen het publiek doorheen de dag, zodat niemand iets hoeft te missen. Het speciale Ursels Vliegenierke van de brouwerij Musketeers vindt gretig aftrek doorheen het weekend en de professionele catering zorgt ervoor dat iedereen op de ruime terrassen, die zowel buiten als in de hangar zijn opgesteld, aan zijn of haar trekken komt. Als extraatje bij de historische vliegtuigen speelt ook reenactment een rol om de geschiedenis tot leven te brengen. Iets waar de Reenact Group de Merlins voor zorgt met een heus RAF Wereldoorlog 2-kamp met een vette knipoog naar de film The Battle of Britain.
En natuurlijk zijn ook de leden van werkgroep B67 aanwezig met hun tentoonstellingstrailer om de geschiedenis van het oude Urselse vliegveld in herinnering te brengen. Van de oprichting voor de Belgische luchtstrijdkrachten, over het gebruik door de Italiaanse en Duitse luchtmacht, tot de komst van de RAF in 1944. Hier ziet u de Typhoons, een formatie van 3 Pitts Specials. Zij dragen de naam Typhoons ter herinnering aan de RAF Typhoons die hier gestationeerd stonden tijdens de bevrijdingsoperatie van de Scheldemonding in november 1944, om zo de haven van Antwerpen te kunnen gebruiken voor herbevoorrading. 4 squadrons met Typhoon jachtbommenwerpers streken neer te Ursel op 29 oktober 1944, waaronder het befaamde 609 Squadron, waar ook heel veel Belgische piloten in vlogen. In veelal slechte weersomstandigheden ondersteunden zij de grondtroepen vanaf Ursel in de maand november, alvorens verder de opmars te volgen en te verhuizen naar de vliegbasis Gilserijen. Al bleef het vliegveld B67 Ursel nadien nog in gebruik als herbevoorradingsvliegveld voor RAF-toestellen om te herbewapenen en bij te tanken. Bij de toestellen die na het vertrek van de Typhoons van de 123e Wing landden te Ursel, waren de beroemde Spitfires, zoals deze Mark 16 van Chris van den Berg, een prachtige toevoeging aan de collectie Warbirds in België. Deze Spitfire werd aan de RAF geleverd in augustus 1945 en kwam dus te laat om deel te nemen aan de Tweede Wereldoorlog. Vanaf 1947 diende deze Spitfire als persoonlijk vliegtuig van Air Chief Marshal Sir James M. Robb, die het gezamenlijk commando over de Supreme Headquarters Allied Expeditionary Force voerde met de Amerikaanse generaal Dwight Eisenhower. En nu we het toch hebben over de groeiende collectie oude toestellen hier in België, is er hier nog zo'n juweeltje, een Lockheed L-12A Electra Junior, een iets kleinere versie van de L-10 Electra. Dit toestel dateert uit 1936 en fungeerde voornamelijk als regerings- en privévliegtuig. Het vliegtuig werd wellicht het beroemdst in de verdwijningssaga van Amelia Earhart, maar het werd ook gebruikt om nieuwe technologieën en luchtvaartontwikkelingen uit te testen. De Electra is misschien wel het beroemdst omwille van een verschijning in de beroemde afscheidsscène in de film Casablanca. Al was dit geen echte Electra, maar slechts een op schaal gebouwde replica. Deze Electra staat op Zwartberg. Nog een klassieker in het Belgische luchtruim, de Pilatus P2. Dit is een opleidingsvliegtuig ontwikkeld door het Zwitserse Pilatus Aircraft in 1942 en deed zijn eerste vlucht in april 1945. Dat is gelijk een beetje op de Messerschmitt 109. En inderdaad. Opmerkelijk is dat dit vliegtuig in gebruik is geweest bij de Zwitserse luchtmacht tot 1981. Het was eigenlijk een ontwerp dat gebaseerd was op de P1, een eenpersoons jachtvliegtuig. De P2 bestaat uit een samenstelling van metaal, hout en doek. Veel van de onderdelen kwamen van vroegere vliegtuigtypes van de Zwitserse luchtmacht, zoals bijvoorbeeld het landingsgestel van de Messerschmitt Bf-109. En op de rocketbom, de vluchtgegolfraketten uit de Zwitsers tot het houden van oldtimers en houden van vliegtuigen die zo lang mogelijk in operationele dienst
En nog meer Belgische oldtimers, 2 Pilatus P3 trainingsvliegtuigen. Ook dit zijn trainingsvliegtuigen die werden gebouwd in Zwitserland door Pilatus. Deze 2 toestellen zijn afkomstig uit Brustem en Zwartberg. De Pilatus P3 deed niet enkel in Zwitserland dienst, maar ook in Brazilië. Na hun militaire dienst maakten verschillende P3's de overstap naar de civiele wereld, waar ze populair zijn omwille van hun wendbaarheid en betrouwbaarheid. Ik denk sowieso, het is geen officieel teken zoals het weg te voeren. Het is vandaar dat ze ook geen gesloten formatie liggen, maar enkele doelpunten. Het vliegtuig is vooral de kant van de kant van de Ursul Avia draait steeds om een centraal thema. In de Static Show stond een B-Hunter Unmanned Aerial Vehicle opgesteld van de Belgische luchtmacht samen met de controlepost. Een toestel dat wordt gebruikt om van op afstand observatievluchten uit te voeren. Bijvoorbeeld voor het opsporen van vervuiling in de Noordzee of grensbewaking. Wat verderop konden geïnteresseerden informatie inwinnen bij de civiele droneopleiding van North Sea Drones. Drones zijn de afgelopen jaren al maar meer gebruikt om op een budgetvriendelijke manier dynamische luchtbeelden te maken in tv-reeksen en in films. Het gebruik in films brengt ons nogmaals bij het centrale thema van Ursul Avia 2018. Aviaction. Luchtvaart in de film. In een hangaar stond een tentoonstelling opgesteld waar de rol van de luchtvaart in de film werd belicht aan de hand van memorabilia, schaalmodellen en publiciteitsmateriaal van recente films en tv-producties met de luchtvaart als centraal thema. Met grote dank aan de privé-collectioneurs Wouter Martens en Nicky Helsen. Ook werd een heuse filmzaal omgebouwd, waar de ganse dag trailers werden getoond van beroemde films die draaiden rond de luchtvaart. En geen film zonder make-up. Evie's Garden of Eden zorgde ervoor dat bezoekers zichzelf konden laten opmaken als een filmster of een tijdelijke event-tattoo konden laten zetten. In de Static stonden ook nog 2 opmerkelijke toestellen, komende van het VTI uit Deinze, een X-Wing uit Star Wars en deze Batwing uit de Batman-films. Wie zichzelf even in de film Top Gun wil wanen, kan een vlucht maken met Air Combat Europe, een organisatie uit Nederland die met Black Shape Prime toestellen de ervaring van een luchtgevecht of zogeheten dogfight wil meegeven. Dit was ook mogelijk bovenop de andere vliegmogelijkheden tijdens Ursul Avia. De Black Shape Prime vloog voor het eerst in 2007 en ziet er ontzettend elegant uit en vliegt uitstekend voor deze dogfight-ervaringen. De instructeurs van dienst zijn ervaren voormalige F-16-piloten van de Koninklijke Luchtmacht. We gaan nou indraaien, dadelijk braking gaan doen. Naast elkaar. Hier ziet u beide toestellen opsplitsen. Gaat Mustang naar links, Fumes naar rechts. Maak een afstand. Bij de volgende passage zullen ze elkaar kruisen en een luchtgevecht aangaan. Dat is de neutrale positie. We gaan allebei proberen de kortste bocht te draaien. 2 dezelfde vliegtuigen. Met een serie stevige bochten en jojo's zullen ze proberen de overhand te halen boven hun tegenstander om uiteindelijk in een schietpositie op de staart van het andere toestel te bereiken. Energie te winnen en dan achter Fumes te komen. Zodra je achter Fumes zit, kan hij zijn bootkanon gebruiken. Fumes zal dit niet willen en die gaat
kan Jace uitvoeren. Die gaat proberen ruimte te creëren om te voorkomen dat hij geraakt wordt door de kogels van Martijn. Martijn neemt weer hoogte en we zien nu dat Giels inhoudt. En ik denk dat hij ongeveer hier guns roept. En dat Martijn heeft verloren van Giels. Wie geïnteresseerd is in die ervaring, individueel of als bedrijfsuitstap, kan contact opnemen met de organisatie Air Combat Europe, die gestationeerd is op het vliegveld Lelystad in Nederland. Wie luchtvaart in film of op tv zegt, kan in België niet om de Sea King heen. Beroemd door de serie en film Windkracht 10, naast hun echte levensreddende operaties natuurlijk. Ursel Avia was de start van de afscheidstournee van de Sea King na al die jaren trouwe dienst sinds 1976. De Sea King maakt deel uit van het 40e Squadron gebaseerd te Kokzijde. Reddingsoperaties tijdens de rampen met de Herald of Free Enterprise of het Antwerpse Swital Hotel hebben ervoor gezorgd dat de Sea Kings op het netvlies van de Belgische bevolking staan gebrand. Hier ziet u een simulatie van de bekendste inzet van de Sea King. Het redden van een persoon in nood boven zee door middel van een winching. Na de gesimuleerde reddingsoperatie kwam de Sea King nog een laatste keer langs, waarbij de bemanning het publiek enthousiast begroette. Het afscheid van de Sea King en het einde van de tv-reeks Windkracht 10 werd op vrijdagavond herdacht met een galaavond, mede verzorgd door de Oost-Duinkerkse garnaalvissers, die voor een overheerlijke maaltijd op basis van garnalen zorgden. Niet enkel speciale genodigden uit de regio en van Defensie waren aanwezig, maar ook enkele acteurs uit de tv-reeks en de film waren op het appel. Ik u allemaal hartelijk welkom. Als extra klap op de vuurpijl gingen de acteurs en enkele betrokkenen bij de reeks de lucht in met de Sea King om hen te bedanken voor hun rol om de Sea King en de luchtmacht als geheel in zo'n positief daglicht te stellen. Ook tijdens het weekend maakten enkele genodigden een afscheidsvlucht met de Sea King. Deze mensen hadden deelgenomen aan een speciale actie om hun band met dit legendarische toestel uit te leggen. Uit de talrijke inzendingen werden enkele markante verhalen geselecteerd om de betrokkenen te herenigen met de Sea King en de bemanningen die zo'n impact op hun leven hebben gehad.
Daarnaast was de Belgische luchtmacht ook aanwezig met de Augusta A109, afkomstig van het 17e smaldeel te Beauvechain. De A109 is een helikopter die wordt gebruikt voor lichttransport van troepen, ondersteuningsmissies, verkenning en medische evacuatie. Vroeger was de A109 ook in het gebruik bij het 18e smaldeel, maar daar is de A109 vervangen door de NH-90 Tactical Transport Helicopter die zwaarder transport kan uitvoeren. Zoals u op verschillende momenten tijdens de demo van Stijn Soenens en Jo Jacobs kan zien, is de A109 uitgerust met flares die in gevechtssituaties gebruikt kunnen worden om te ontkomen aan hittezoekende raketten. De Augusta A109 kwam in dienst in 1992 en was toen nog gestationeerd op de basis van Bierset. De demonstratie boven Ursel toonde treffend aan dat de A109 na al die jaren nog steeds indruk weet te maken, dankzij de uitstekende wendbaarheid van het toestel. Let ook op de subtiele, prachtige, speciale beschildering van het toestel met een grifoen op de romp, het embleem van het 17e Squadron. Ursulavia zou niet compleet zijn zonder Formation Team The Victors, het uithangbord van de club. Hier zien we hen samen met de Extra 330 SC van Stijn de Jager. En u hoort misschien aan de motoren waar nu vliegen de Victors, dus informatie met de sterkere motor. Formation Team The Victors werd opgericht in 2004, toen 4 piloten van de club tegelijk terugkwamen boven het vliegveld van Ursel na individuele vluchten in de regio. Ze trachten aarzelend in formatie te vliegen en het idee van het formatieteam was geboren. Maas is professioneel piloot. Hij zag dagelijks met PC-12. Na flink wat opzoekwerk over verschillende technieken en inlichtingen in te winnen omtrent de regelgeving, begonnen ze te oefenen om demonstraties op te voeren met 4 Piper PA-28 sportvliegtuigen. Formatievliegen met deze toestel is allerminst vanzelfsprekend, aangezien deze toestellen een gebrek aan vermogen hebben, waardoor het moeilijk is om correcties aan te brengen. Een goed energiebeheer is dus een must. Van het toestel van Manu en de Victor. Het team trad al op tijdens grote airshows in België, zoals die van Kokzijde, Kleine Brogel, Florent en Saint-Nicole. Maar ook in de regio zijn ze vaak te zien voor herdenkingsvluchten boven oorlogsmonumenten. Daarnaast traden zij ook al op in het buitenland op airshows in Nederland, Finland, Slowakije en Polen. Formation Team The Victors zijn de vliegende ambassadeurs van de werkgroep B67. En om die reden hebben ze deze formatie de Typhoon Break genoemd, ter ere van de Typhoons die in 1944 te Ursel gestationeerd stonden. Tijdens Ursulavia werd de demonstratie van de Victors gevlogen door Manu de Crane als leider, Luc de Smet als nummer 2, Rick de Smet in de positie van nummer 3 en Freek van Hifte als nummer 4. De kleuren rood en blauw die zij gebruiken tijdens de demo verwijzen naar de 2 kleuren in het logo van Piper, de toestellen waarmee zij vliegen. Na hun break vormen de Victors traditioneel een formatie samen met Remco Seiben en zijn Stinson Reliant uit de Tweede Wereldoorlog in RAF-kleuren, een bekende in het Urselse luchtruim. Na
een passage voeren zij een Missing Man uit. Begeleid door Amazing Grace op doedelzak gespeeld door Kevin de Bakker. Dit ter nagedachtenis van zij die niet terugkeerden uit de oorlog. Een passend eerbetoon aan de oorlogsslachtoffers. Het vertrek van de militaire deelnemers op maandagochtend betekende het einde van een bloedhete, maar succesvolle Ursel Avia-editie 2018. De talloze vrijwilligers die zich maandenlang belangeloos inzetten om het iedereen naar de zin te maken, restte enkel nog de opruimactie na het weekend. Toch kijken ze allemaal weer uit naar een volgende editie. Het is uitkijken naar Ursel Avia 2020. In 2019 zal er een evenement plaatsvinden op 4, 5 en 6 oktober... ter gelegenheid van 75 jaar bevrijding en de inzet van het geallieerde vliegveld B-67 Ursel. En dit in de nieuwe fusiegemeente Aalter.